en dan is het compleet jest. Het waait een hele storm en het regent. Maar wij binnen er goed van wijkamer als dat vergelijkt is met het zuidwesten, midden en westen van Nederland. Op plakken is meer dan 80 mm wetter vallen. Ja, 80 mm en dan ga je oerlijst. En de komende dagen ik nog altijd een lichte rein buien. Soms even nou regent het flink. Maar joen en vannacht, laat ik daar maar beginnen. Joen en vannacht nog altijd een eerste rein en lichte rein. Vannacht wordt het stadig gewoon droog. Ik had zelfs nog een paar opklaring staan. Temperaturen 6 rond 8 graden. De wind eerst zuideest, krachtig in het kustenwaardgebied en boven de IJsselmar en matig verderop de provincie. Morgen, we beginnen met droog waar. Maar ik heb protte bewolking. Ik denk dat de zin het krijgt net redt. Nee, die ga ik net intekenen. In de midden staat er gewoon weer rein. En de temperatuur morgen al wat 12 graden. Een kille koude dag. Maar een matig en vrij krachtige zuid-zuidoost wind. Morgen ik nog rein. Morgen de nacht staat er gewoon weer eens een wat droge periode. En dan op naar het fruitsjoch. Tiesje, een aantal buien, maar ik ga daar zin niks staan. Temperaturen 12 graden. Dat is aan de lege kant van dit steedverkeer. Op Waasje een droge dag, jawel, rustig waar, 13 of 14 graden. En op Tongetje 13 graden, maar een paar buien en buikjes. Maar er zitten er nog wel even bij. En dan komt er weer even wat meer wind te staan. Nou ja, we hadden morgen maar weer even in het jestwaarsje.